mooi rek, man. Dankjewel. Hoe komt het erom? Had mijn huid maken. En ja, je kiest wel van die rekken capeje, maar dat ben van die plastic rekken. En die vind je net zo heel erg mooi. En ik ging eerst een liedster, maar die had een vriendin van mij gekregen, Fanny. En mijn huid had deze toen maken. En toen hem naar boven brengen. En toen paste die net dat trapskot. Toen moest hij door het plat dak. Dus dat zegt toen wel heel erg dom uit. Zo'n nagelakrek wordt het plat dak heen. Maar het inrichten is altijd wel leuk. En ja, daar kun je nog wel wat meer bij. Waarom maakt die nagels er altijd mooi uitzien? Ja, ik denk dat Saimi zit nou sinds 2 jaar altijd nagels mooi lakt. En net zonder nagellak naar squallen of de dooruit. Want ja, dat kan bij mij nou net. Ja, Miss Nailpolish kan net zonder nagellak de dooruit. Nemen ze die echt Miss Nailpolish? Ja, nou ja, soms wel een peer op squallen zoals die jongens en zo. Nou, Miss Nailpolish, maar het maakt op mij niks. Het is een mem soms ook wel, maar ik vind het wel grappig. Hij is de naam zelf betocht, neem ik aan. Ja, klopt. Samen met mijn broer. Dus dat is voor de domeinnamen. Dus ja, het is de goede naam. Ik hier is een blog en zij is mijn website dus begonnen. Bestaat nou bijna een jaar. En ik post om de 2 dagen een artikel over nagellak en nailart. Dus hij is nail art? Ja. Wat is dat? Nou, dat is als je soort van creaties maakt op je nagels met stempeltjes, met stickertjes of ja, met die crackle topcoats en dat soort dingen. Ja, je kan ook gewoon je nagels lakken, maar ja, ik doe er altijd wel wat op. Het is een heel prutswerkje. Zij een Omroep Friesland nagel. Nou, ik hier op mijn 2e al nagellak op. Ik van die hele lietse nageltjes en hier mijn mem ik al lak. Dus eigenlijk is mijn mem mijn schuld. Maar echt mijn eerste nagellak, ja, ik weet niet, ik kreeg altijd van mijn mem wel. Dus ja, mijn verslaving is echt begonnen naar de 2e klas. Dus. Dan neemt ze het een verslaving. Ja. Waar merkt het dan? Nou, als er een nieuwe collectie uit is, dan mag ik altijd wel een potje capeje ervan. En ja, het is gewoon soms wel heel erg als je een potje, oh die hakt dan net, maar nog één capeje. Dan komt het tussen en dan is precies al zo'n kleur. Dus. Ja, dat komt hij wel. Ja. Maar ja, sommige mensen kunnen wel heel erg blij bij mij zitten, dus dat is wel leuk. En welke kleur is nou die grote favoriet? Ik heb liefst toch van die hele lichtroze kleurtjes, van die snoepige babykleurtjes. Dat vind ik wel leuk. Kleur. Ga je nou altijd dat goed verzamelen? Ja, ik ben daar eigenlijk als liedjejongen. Ik ben 14 jaar in de buurt van Oosterdiek. Dus daar heb ik een hele hoop spul waar je hellen. Ja, wat voor goed? Munitie, geweren, helmen. De hele rommel daar bij die bunkers. Hè, daar heb ik wat weggesleept. En dat sleepte ik dan maar naar huis daar. Maar op een gegeven moment is die boel verred. Kwam de politie bij ons dus en die had de hele rotzooi ophellen. En dat was net het slimste dat ik het kwijt was. Ik kreeg nog een pak op een hoed van al wat man, want die wist dat er politie kwam, want dat wisten ze net wend dus. Zit er nou gewoon tussen die je zelf vroeger in je werkzame leven opgehoord had? Ja. Ik zal hem even aanwijzen, die. Dat is mijn pet. En wat had je altijd in? Ik heb bij de luchtmacht heb ik 12 functies gehad. Past de pet nog? Nou, we zijn proberen, weet ik niet. Zo kennen. Ja. Ja. Hij past nog. Nou, hoe veel dat? Lekker. Ja? Ja. Mis je hem nog wel eens? Nou, nu net meer.
Ja. Ja, hij past nou precies. Ga je nog stiekem wel eens even een helm op of zo? Nee, ik nooit meer. Nee. Of woldien? Woldient. Ik heb, ik heb dat hek woldient. Ik heb al die vreemde helmen, daar heb ik foto's van maken. En die heb ik op het internet, op mijn computer zetten. Oké. Ik heb een hele lijst met helmen en petten. Dus je wint je eigen paspop even. Ja, eigenlijk wel ja. Yes, you can sail the seven seas. In the Navy. Yes, you can put your mind at ease. In the Navy. Come on now, people, make a stand. In the Navy. Can't you see we need a hand? Er is ik een partij van mijn stijl uit mijn scorewaai. Oké. En toen had het eigenlijk jaren stil eind. Dus mijn hele tjenstijd had het eigenlijk stil eind. En nadat ik eruit ging, ben ik daar eigenlijk weer een beetje mee begonnen. Ja, en wat waren er dan uit de scorewijstijl? Wat wie dat voor God? Ik ging daar, hoofdzakelijk ging ik daar een hele grote partij helmen op planken liggen. Dus dat wie de tweede keer dat je sammeling voor. Ja, dat weer de tweede keer dat de rommel voort wie. Ja. Ja, dat, nou hoop ik maar dat ik dit wat horen kan nog.